Goedemiddag. Goedendag. Ziet geen meneer Alf? Dat klopt. Ja. Oh, dan weer van alle kanten weer aangevallen. We worden hier alles aan de deur pas geleden. Hey. Ja. En toen word je er niet. Ja, dat kan. We worden namelijk, weet je waar we van zien? Ja, dat vind ik wel. We zien beneden nog het verhaal van de giraf. Ja. Dat is eigenlijk wat het verhaal mee begonnen is. Die is werken nou. Hè, verdorie. Ja. Dat is, ja. Dat is Silke. Dat is Silke. En waarom huurt Silke bij de giraf of de giraf bij Silke? Ja, ja, door is het met passie voor giraffen is het verhaal begonnen. Oh, die hebben een passie voor giraffen. Nou ja, vroeger. Vroeger. Ja. En hij heeft een moeder die dat soort dingen maakt. Voor haar werk. Dat is cool. Ja, bij de Efteling en bij Joop van den Heuvel in Venlo. Ik weet wel eens van gehuurd is. Ja, dat is toch de man die veel van die beelden voor attractieparken. Ja, voor Toverland, voor de Efteling. Voor, maakt of maakt de? Ja, de grote projecten die zien er niet meer. Okay. Maar er is nog steeds wel. Is dat niet de Tyrannosaurus Rex in de vuurtuin? Nee, dat stond er ook. Oké. Ja. Ja. Hallo ladies. Hi. Huren die ook bij jou? Ja, een van de twee wel. Ja, en de andere is even op de lien van vandaag. Even kijken, is dat dan, dat zou je dan Ike moeten zien? Dat is Ike? Ja. Hi Ike. Hi. Vindt ze het leuk om een giraf in de tuin te hebben? Ja. Want dat had niet iedereen, hè? Nee. Ja, dat is kiekelen, hè? Kom eens een beetje naar buiten toe, anders moet pap dat allemaal alleen doen. Hey Ike, dit is nog twee broers. Tieme en Jelle. Ja. Wie is de oudste? Tieme. En besticht dan de jongste of zit ze in het midden? In het midden. Oh kijk, net zo wie de beurtjes. Net zo de beurtjes, ja. Ja. Zeg Ike, wie is dat met twee broers? Moet je eerlijk zeggen. Soms wel irritant. Kijk. Maar soms ook wel even goed. Ja. Ja? Ja, als het goed is wel. Oké. Maar soms irritant snap ik wel. Oké. En dat is een vriendinnetje? Ja. Oké. En wie had stig? Sanne. Sanne. Oké. En wat wordt gaan doen? Aan het knutselen. En wat wordt gaan knutselen? Een kleine draak. Kleine draak. Kijk. Ja. En waarom een draak? Omdat we dat op TikTok zoeken. Ah, op TikTok. Ja. Die komen tegenwoordig op TikTok. Huh? Ja, of in YouTube, hè? Of YouTube. Ja, op YouTube kent ze ook van alles. Ja. Ik ken dat. Ik herken dat. Ik heb ook een dochter. Hé, hey, maar de giraffe, wie lang staat er dan nou? En ja, de eerste periode dat we gewoond hebben op de afdag gestaan en we hebben een Venlo gewoond, stond in de kamer, of op de sloopkamer. Ik denk hier in een jaar of, ja, ik weet niet, 5, 6 denk ik, weet ik niet, zoiets. En wie lang woont je nou hier dan? 16 jaar, 15, 16 jaar. Ja. Ja, misschien is het al 8 jaar hier, ik durf het even niet. Ben je van Hee? Ik ben van Hee. Ja, want Ja. Reutelingsberger is toch een echte... Achternaam, hè? Ja, dat klopt, ja. Maar het is een naam die ze eigenlijk verder bijna nergens tegen. Nee. Waar wordt de naam Reutelingsberger, wordt dat vandaan? Precies vandaan. Ja, ik zou dit Zwitserland. Dat is ik kan erover mee half Duits en dan dus ik doe er wel eens een beetje mee. Dus zei dat die met Reutelingsberger, dat is ook Duits. Ik zeg nee, ik zeg dat is Zwitserland. Maar ik heb geen idee. Is er nooit onderzoek nog gedaan? Stamboomonderzoek? Jawel, maar daar heb ik mezelf nog niet in zoverre in. De familie dich niet overbij gepraat? Ja, als jij gewild hebt, tot een hele heel veel stappen terug kunnen weten. Maar ik heb me er nog niet in. Ik was wel benieuwd eigenlijk. Ja. Hé, maar dik bist toes? Bist je toes in het werk? Ik ben toes, nee, ik heb vrij vandaag. Dinsdag had vrij. Ja. Is dat een soort van papa-dag nog? Ja, of is het zo begonnen? Ja, het is begonnen. Ja. We hoeven er niet meer per se helemaal voor toe te blijven, maar dat is wel lekker. Ja. En wat duist je, als ik vroeg me? Ik ben een fysiotherapeut. Aha! Ja. In Panningen. Ja. In Panningen? Ja. Is dat in eigen toko? Of, nee. In Loendens vanaf het begin, maar dat is prima. We hebben wel eens fysiotherapeuten in de uitzending gehad. Dat is alweer een hele tijd geleden.
En die zeiden allemaal van fantastisch werk, Ja. alleen de romslomp. Ja. De administratieve toestanden. Ja, daar zijn we geen fysiotherapeut voor geworden. Nee. En dat hoort er tegenwoordig wel bij, ja, dat klopt. Ja, ja. Dat is niet de grootste hobby, maar ja, goed. Wil ze tegenwoordig nog die werk goed kunnen voeren en voor verzekeraars voldoende kwaliteit kunnen leveren, dan huurt het gewoon erbij. Dus dan moet het maar, noodzakelijk hè. kwaad. Ja. Ja. Hey, en nou ik er toch in de vuurmig heb staan, wat is nou het meest voorkomende probleem bij mensen? Ja, dat is, dat is heel verschillend. We werken met allemaal specialisaties. Dus wat dat betreft heb ik een populatie die weer heel anders is dan een van mijn collega's, zou ik maar zeggen. Ja, nek, rug. Hey, Wat is de nekrug? nekrug, dat komt natuurlijk veel voor met spoorblessures. In het begin van het seizoen is de hamstrings en de knieën. En, er is nou veel COVID, er is van alles. Ja, nou, de COVID is nou wat minder, maar dat is natuurlijk ook niet... En wat moet de COVID... de vermoeidheid, de long-COVID, het langdurige verhaal. En wat kan een fysiotherapeut over doen? Als mensen weer voldoende energie hebben om wat te kunnen, het fysieke stukje uitbreiden. En een beetje coachen. Coachen wat toes verstandig is om wel te doen, niet te doen, liefst naar het lichaam. En, Is dat dan meer als vroeger, dat ze tegenwoordig als fysiotherapeut mensen ook dingen meegeeft die ze toes moeten doen? Ja, dus helemaal de camps liggen op de bank en kom maar en we helpen je. En dat was het dan en ik zie je volgende week weer. Ja, precies. En dan doen we er 3 keer en dan best weer. Nee. Er wordt tegenwoordig wel steeds meer verwacht van de mensen zelf ook. Als ze er en waarom moest ik fysiotherapeut worden? Ja, goeie. Ik heb LC'ers gedaan en veel met voetbal bezig geweest toen. En toen heb ik een jeugdje bij PSV-stage meegelopen bij de jeugd. En dat was geweldig. En toen wist ik wel van dit is niet wat ik de rest van mijn leven wil doen. En toen hebben we woensdag wat iets vrij. Ben ik sportmassage gaan doen en daar een beetje in gaan verdiepen. En dat kon het mensen helpen toch wel naar boven, zou ik maar zeggen. Dus door was eigenlijk de interesse gekomen en vandoor het later echt het concreet Dus fysiotherapie gaan Ik studeren. ben wel altijd een sportief... Zou je niet zeggen, ja, maar dat is wel... Nou ja, dat was er ook voor Een paar jaar trainen. geleden voor mij bij ons op het voetbalveld geweest bij Stan. Daarom, ik? Ja, toch? Ik heb toen voor een ander podium bij ons, dat was voor internet, heb ik toen inderdaad met Stan Valks een reportage. En die speelt in dat team? Ja, dat team. Oké. Dus we hebben ons ook wel eens En gezien. Dat is al even geleden. dat team, dat bestaat nog? Dat zit nog steeds, ja. En Stan doet nog altijd mee? Ja, doet nog altijd mee. Net zo fanatiek. Ja, hartstikke leuk. Ja. En Luc Niels deed toch ook mee in dat team? Ja, die heeft tot het begin van dit seizoen zo'n beetje het meegedaan. Dit is nou oproepkracht. Er zit nou in België, het is een eigen team, dat is nou coach, zou ik maar zeggen. Dus dan heeft nog maar de team in het weekend. Maar ja, die komen vanuit België en Valkenswaard komen die... Ja. Al was van een half jaar wie spreken, komen die op en neer om te voetballen. Ja. Maar wel leuk, want dat is een team met heel veel... want volgens mij heeft Maurice Graaf ook wel eens meegedaan. Frans Nijssen. Jos Rutte zit er nog in. Er zit wel een redelijk veel VV-gehalte. Ex-betaald voetbalspelers, ja. Ja. En dit is dus... Heeft hij ooit wel eens aan betaald voetbal geroken? Nee. Ik heb een juk in het wet van VV gezet, maar niet. Maar dat was opvulling, zou ik maar zeggen. Een paar nodig. En hoe was dat om een jaar stage te lopen bij PSV? Ja, dat is fantastisch. Ja, maar dat heb ik wel echt ook gebruikt als tripje, zou ik maar zeggen. Dus ik vond het geweldig alles mee te maken. En, ik heb dan niet alle stappen gedaan om echt, wie Pepijn Leinders zit nou bij Liverpool, die heeft natuurlijk echt al zijn toekomst in gezin en echt werk van gemaakt. Ja, zo hij ook in den titel? Dat is een jaar of 3 jaar later is het door geweest. Ja. En dat is nou de assistent van Jurgen Klopp? Ja, precies. Ja, geweldig toch. Ja, als ze dat dan beheerst, dat is fantastisch. Ik heb Affelay en die jongens, die heb ik training gegeven toen ze in de C zaten. Affelay en Bakal en hij zat die en Dirk Mercedes het Horst, die kwam toen een beetje, die heb ik training gegeven toen ze, mij begeleid toen ze klein waren. Ja, dat wat ik zo leuk vond aan Dirk Marcellus, dat was toen hij al lang bij PSV zat, dat hij nog bij ons in het dorp, dat is hier een dorpje verder, dat hij nog kwam kijken toen zijn al de vriendenteam een wedstrijdje had en zo. Ja, klopt. Ja, en Affelay, dat is toch door in de C nog training aan is gegeven. Had je toen al de indruk van dat wil jullie gooien? Ja, Affelay zeker. Ja.
Op de zee had je al precies die aanname als ze een bal kreeg, dan was het niet aannemen kijken. Dan noemen ze een bal aan, dat wist precies voor. Dan noemen we het stil aan, of we moeten echt de tempo door te halen, noemen altijd de beweging aan en ja, evenzicht en een beetje die leiderskwaliteiten en de brani een beetje toch. Hè. Ik bedoel, dat is een Eindhoven iets minder dan Amsterdam, maar ja, om er te komen moest ze toch hebben een beetje, dus dat jawel. Dat strolde toen wel echt in alles uit. Best wel op veel leuke plekken geweest als ik dat zo huur. Ja, zeker. Ja, hey, laatste vraag. Ja. Fysiotherapeut, een echte voetballer en een echte Aarsterse jong. Stonden ze bij Dick ook regelmatig aan te bellen dan? Die jongens van het RC, zo van Ralf, kan ze me niet even hier vanaf helpen of door vanaf helpen? Ja, nou, we hebben afgesproken, als het nodig is, dan komt het via de verzorger, zou ik maar zeggen. Dus,